De krapte op de arbeidsmarkt is een blijver. Zelfs bij economische tegenwind staan sectoren onder druk. Omdat vacatures niet ingevuld geraken en bedrijven zelfs opdrachten moeten weigeren. Maar tegelijkertijd zien ze zoveel nuttige handen en knappe koppen van Limburgers die vandaag niet actief zijn op de arbeidsmarkt. Hoog tijd om Iedereen Aan de slag te krijgen. de instroom moet hoger en vlotter. De werkloosheidsuitkering moet beperkt worden in tijd tot maximum 2 jaar. En werken moet veel aantrekkelijker worden dan niet werken. De toekomst start vandaag bij de jongeren. Met meer duaal leren en een sterker uitgebouwd hoger en universitair onderwijs, geënt op de noden van ondernemingen, zorgen we ervoor dat minder jong talent verloren gaat. De Limburgse arbeidsmarkt is geen eiland. Om de arbeidsmarktkrapte aan te pakken, moeten we durven over lands- en taalgrenzen kijken. Voor specifieke knelpuntberoepen moeten arbeidskrachten van het buitenland van dag 1 beschikbaar kunnen zijn.